ben Marijke Hanze. Ik ben de teamleider hier in Oostburg. En wij zijn bezig met onze collectie en alles in te pakken om te verhuizen. En waar gaat de verhuizing naartoe? Wij gaan tijdelijk naar de Brouwerijstraat hier in Oostburg, in het oude pand van de Dekker. En voor hoe lang, dat weten we niet precies. Dat moeten we afwachten. We staan nu in de Hoekzak. Wat gaat er met de Hoekzak gebeuren? Ik heb begrepen dat hier tijdelijk de scholen inkomen, omdat die gaan verbouwen. En wat er daarna mee gebeurt, weet ik niet. En wat gebeurt er met het personeel van de bibliotheek? Die gaan gewoon allemaal mee verhuizen naar de Brouwerijstraat. Maar we houden dezelfde openingstijden. En wij moeten daar ons werk weer gewoon voortzetten wat we hier gedaan hebben. Kom je wel eens in de bibliotheek van Oostburg? Ja, regelmatig wel. En wat vind je ervan? Ja, ik vind het wel goed. Ze hebben wel veel leuke boeken en zo, ook voor de jongeren zelf. Dat is wel interessant ook. En weet je dat ze gaan verhuizen? Ja, daar hebben we wel wat van gelezen en zo. Maar wanneer precies, dat weet ik niet. Nou, ze zijn nu bezig aan het verhuizen. En op 4 november zitten ze in de Brouwerijstraat. Heb je nog boeken die ingeleverd moeten worden? Nee, op dit moment niet. De bibliotheek gaat 4 november weer open. Wij zijn 14 dagen nu gesloten om daar alles af te breken, in te pakken en hier weer op te bouwen en weer de kasten in te ruimen. Ja. En is er nog iets bijzonders bij de opening? We krijgen een tentoonstelling van Johnny Beres en die komt dat vooraf helemaal netjes inrichten. Dus vanaf 4 november is dat te zien.